good enough for me. Since I've been with you. Ik heb deze twee stoelen even meegenomen. It's not gonna work for you. Nobody can equal me. En welkom bij deze nieuwe video. Welke dag is vandaag? Het is vandaag zaterdag, de 12e. 12 december. Ja? Of 11. Geen idee. 1 van de 2. Of 11 of 12 december. Zaterdag. Volgens mij 12. Ik moet voetballen. Ja, moest, die gaat nu uit huis. Want hij heeft wedstrijd tegen Ajax uit. Succes, moest hij. Dank u, schön. Ga je kijken? Ja, sowieso ga ik kijken. Toch? Ja, of je gaat alleen die... Wat? Interviews kijken, want dan vind je het leukst, toch aan het eind? Ja, die samenvatting. Ja. Nou, mijn man is weer thuis. Hoe ging je wedstrijd? Prima. Niet prima, dat is 4-0 verloren. 4-0 verloren. En moest die... Brengt altijd, na de wedstrijd brengt hij altijd McDonald's voor mij. Dus ik heb expres in de avond, zeg maar, bijna niks gegeten. Zodat ik gewoon lekker Mackie kon eten. Dit is mijn lievelingssaus. Dit hoort bij de cheese snack. Dit is een saus die ze 1 keer per jaar hebben, volgens mij. Altijd rond de winter, in december maand. En dit is ook mijn favoriete... Ja, snack van de McDonald's. Een hele goede morgen. Vandaag is het zondag. Ik ben even kinderloos en manloos. Mijn man die is gaan trainen. Die heeft een uitlooptraining doordat ze gisteren een wedstrijd hebben gehad. Mijn kids zijn bij mijn schoonouders. En zometeen als Moestie thuis is gaan wij even naar Aalsmeer. We moeten naar een winkel daar om 2 zitsen op te halen die ik tijdje geleden had besteld. Wat bij mijn bank past of hoort. Beneden in de woonkamer, dezelfde kleur, stof en hetzelfde merk. Alleen door de corona was de levering, ja, tenminste, het duurde super lang, laat ik het zo zeggen. We zijn eindelijk binnengekomen. Ik laat jullie ze straks wel zien. Alleen ik weet niet hoe we ze gaan ophalen. Of het überhaupt wel lukt, of ze wel in onze auto passen. Aangezien vandaag alle bedrijven dicht zijn waar we een busje kunnen huren, doordat het zondag is. Maar voordat we naar Aalsmeer gaan, gaan we even langs... Een jongen die Yeezys verkoopt. As you know, ik ben super gek op Yeezys. Het liefst wil ik ze allemaal hebben. En ik heb, al zeg ik het zelf, ook wel super veel paar. Maar ik wil ze echt gewoon sparen. Het is echt een super... Als iemand tegen mij zegt van, ben je ergens verslaafd aan? Dan hoor je me vaak zeggen, ja, aan Yeezys. Ik weet niet waarom, maar ik ben zo gek op die sneakers. Ze lopen ook echt super lekker. Maar er was een model tijdje geleden uitgekomen. Ik heb ze helaas niet online via Adidas kunnen scoren. Dus dan ga ik altijd via iemand die ze dan, zo'n tussenpersoon die ze dan verkoopt. En vandaag gaan wij ze dus ophalen in Arnhem. 4 paar, eentje voor mij, voor Moes, mijn schoonbroertje en daar de vriend van. En voordat ik dat allemaal ga doen en het huis ga, ga ik even naar beneden om koffie te maken. Beste ouders, in verband met naderende kerst organiseren wij vrijdag 18 december 11 uur een kerstmis. Dat was het. Oké. Okay. Oh, echt? Laat zien. Wanneer? 18 december. Oké, dan moeten we even deze bewaren. Dit is een tekening van Sinterklaas. Let's go. Guys, Yeezys ophalen gaan we dus niet doen. We hebben het geld overgemaakt, dus ze worden opgestuurd. Want er was iets tussen gekomen. Dus zodra ze binnen zijn, ga ik het jullie laten zien. En dus dat. En wat nog meer? Wij gaan nu naar de winkel. En wij weten nog steeds niet of het in deze auto gaat passen of niet. Maar wij gaan gewoon een gokje wagen, hè, Moestie? Want we probeerden ze heel vaak te bereiken, maar dat lukt niet. Dus ja, Moestie is vandaag alleen vrij. En ik ga lekker rijden, want ik had er super veel zin in. Kan ik lekker chillen? Lekker chillen, lekker chillen, lekker chillen, lekker chillen. 1-1, Vitesse. Leuk voor hun.
Ze hebben allemaal nieuwe kussens van Eigold hier. Kijk hoe leuk deze teddykussens zijn. Zo cute. Echt niet normaal. Ik vind deze vaas ook heel mooi. Deze heb ik al. En deze heb ik ook thuis. Deze. Dit is van de wintercollectie volgens mij. Moestie, heb je echt zo'n erge allergieaanval? Moest heet het aan het niezen, allergie voor stof. Daar kan die echt niet tegen. Sinds ik thuis ben. Ja. Oké, jongens, ik kom niet uit. Help mij even. Ik weet nog niet of ik een witte tafel of helemaal in het zwart neem. En ik heb deze twee stoelen even meegenomen. Want ik vind deze stoelen geweldig voor in mijn zaak. En kijk hoe leuk dit is. Niet normaal. Alleen ik kan niet kiezen. Moet ik voor all black gaan? Of moet ik voor deze kleur gaan? Ik ga denk ik voor een zwarte. Moeten we dan dit even bij de zwarte tafel zetten? Dan kunnen we het verschil beter zien. En dit is bij een soort van zwarte tafel. Even kijken. Kijk, mama is zegels aan het plakken. Jongens, wij zijn thuis. En ik ben pannenzegels aan het sparen bij de Albert Heijn. Geen idee waarom ik dit doe. Is dat 100? Ja, nee, in totaal 60. We hebben toch net boodschap gedaan bij Albert Heijn. Hola, kids liggen in bed. Ik wilde even snel vertellen wat ik dus uiteindelijk ga doen. Ik heb besloten om voor de zwarte stoelen te gaan. Tenminste, ik heb het even overlegd met mijn stylist, interieurstylist Boutijna. En as you know, ze heeft voor mij 3D video en tekeningen en alles gemaakt. En zij weet eigenlijk een beetje beter wat bij mij past. En zij zei tegen mij van ga voor de zwarte. Maar die andere kleur kan ook wel. Dus ik ga, ja, ik kijk wel wat ik doe. Ik denk dat ik toch voor de zwarte ga. En ik ga zo Love Island kijken, UK. Want ik volg altijd al Love Island UK, United Kingdom. Vind het echt super, super leuk. Vergeleken met de Nederlandse Love Island bijvoorbeeld. Maar ik ben wel echt fan van heel veel andere programma's hier in Nederland. Zoals Temptation Island en Ex on the Beach. En dat soort dingen vind ik echt heel leuk. Moes vindt het echt drie keer niks. Moes gaat zo lekker gamen. En wij zijn lekker wok aan het eten. Ik heb garnaal met bombouwsaus. Moes heeft garnaal met nasi en... Welke saus? Zwarte pepersaus. Alleen mijn saus vind ik niet zo lekker. En voor de rest gaan we op dit moment even niks doen. Ik moet alleen even kijken of ik alvast een tafel kan vinden voor bij die stoelen. Want dan heb ik dat ook alvast gehad. Trouwens, we zouden vandaag onze zit ophalen voor bij de bank, voor hier in de woonkamer. Maar ze paste gewoon echt niet bij ons in de auto. We hebben niet eens geprobeerd, want ze hadden die dozen uit het magazijn opgehaald. En toen keken we elkaar aan en zeiden van nee, dit gaat never ever passen. Dus het wordt bij ons thuis bezorgd. Maar ik ben wel dus, ja, achteraf wel blij dat ik ben geweest. Want ik heb die stoelen gezien waar ik echt helemaal verliefd op ben geworden. Alleen morgen moet ik even bellen en nabestellen. Want ze hadden ze niet op voorraad. Een hele goede morgen. Vandaag is het maandag. Arda, zeg maar hi. Hi. Zeen, zeg maar hi. Zeen. Zeen, moet je geen hi zeggen? Huh? Hi. Nou, ik breng nu de kids naar school. Daarna ga ik door naar Rotterdam. Want ik heb vandaag afspraak bij Elita voor mijn haar. Want jullie weten, ik heb een tijdje geleden heb ik een paar highlights gezet. En ik wil ze. En ik wil nog een klein beetje highlights erbij. Nou, guys, ik ben net aangekomen in Rotterdam. Ik ga even langs mijn nichtje Hawa. Want Hawa en ik gaan even bij haar thuis werken. Vanavond is de persconferentie. Ik ben zo zenuwachtig ervoor. Ik ben echt benieuwd wat er morgen allemaal gaat gebeuren. Tenminste, je leest nu heel veel dingen op internet, maar ik ben echt benieuwd. En ik heb, by the way, dadels meegenomen. De laatste tijd ga ik echt niet uit huis zonder dadels. Deze zijn zo lekker, niet normaal. En ik moet even mijn laptop pakken. En ik ben zo moe, maar dat komt gewoon doordat ik afgelopen 3 dagen te lang
Love Island UK heb zitten kijken. Daardoor ben ik echt helemaal moe vandaag. Ik ga dat echt niet meer doen. Eergisteren heb ik tot 5 uur in de ochtend zitten kijken. En die dag daarvoor ook zoiets. Moest zij al tegen mij, wacht maar. Guys, ik ben lekker aan het werk. En het is gewoon pas 2:50. Maar er is lekker gewokt hier in huis. Ze gaan lekker aan de wok. Echt super. Ja, de eerste dag dat wij zogenaamd in lockdown zitten. En Adele lekker vrij is van school. Lockdown. Door de corona. Papa komt net thuis met een kerstpakket van de club. Ik ben zo benieuwd wat erin zit. Jij vasthouden. Trekken. Ja, ja, stop. Ja, ja, ja. Oh, kijk eens wat er allemaal in zit. Wat is dat? Nou, dit komt dit wel heel goed eten. Uit van mama. Doe maar aan. Jij? Nee. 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 Oh, wat is dit dan? Haarchips. Haarchips? Dat is haarchips. Nee, is niet pittig, Zijn. Dat is chips. Dit is kaaspuntjes. Oh, die. Oh, die vind je wel lekker, hè? Ja, lekker. We hebben hier pinda honingzout. Oh, kijk deze worstie. Die mogen wij niet, hè? Kijk eens. Worstie. Is die lekker? Kijk eens. Die kunnen we aan de buren geven. Mama, kijk eens. En deze ook. Lekker, papa. Kijk. Deze gaan we ook aan de buren geven. Die mogen wij niet, hè? Nee. Hier. Papa, die is niet eten. Die eten? Papa, die eet die. Dieren eten die, hè? Ja, die eten. Dieren eten deze. Omdat hij je dieren ziet. Niet ik, nee, niet jij. Het is dit, tapas voor mama, deze. Geef deze maar mama. De mama, die is voor jou. Mama. Thank you. Dit is ook voor mama. Wat is dat? Dit is ook voor mama. Geef haar mama. So, I am lucky today. Dit is zeezout, ook voor mama. Alles voor mama. Dat mag jij aan mama geven. Doe maar hierop zetten. Van wie zijn deze? Mama. Ook mama. Oh, mag mama. Oh, allemaal voor mij, jongens. Zo lief. Kijk of er nog iets in zit. Chocola. Die zijn van Zeen en Arda. Oh, dat is lekker. Chocola. Chocola. Zeg maar, dankjewel, Pek Zwolle. Dankjewel, Pek Zwolle. Deze eten we ook niet, toch? Die, Nee, zeg maar dankjewel, Pek Zwolle. Deze zijn naar de buren, ja? Zeg, Arda, zeg maar dankjewel. Dankjewel. Ja. Wij eten. Kijk, staat Pek Zwolle logo op. Kijk maar. Kijk, hè? Oh, zo leuk. Wauw. Wat is dat? Wat is dat? Zwolle. Zwolle, hè? Papa voetbal, hè? Ja. Die krijg. Welke maatje je krijgt? Ja. Waar? Dat is... Als je naast iemand op maatje zit, dan kan je een hele dag naar je maatje. Oh nee, ik snap jou echt niet. Wat zeg jij? Ja, maar maatje, kist naar elkaar gaat. Ja. Maatje. Oh, heb jij een maatje? Wie is jouw maatje? Fem. Fem? Is dat Fem jouw maatje? Mama, ja. Mama. Mama. Mijn kist. Oh, zijn ze niet thuis? Nee. Hoor wat Arda zegt. Arda heeft een maatje. Als je de hele dag... Als je de hele dag bij elkaar zit, is dat je maatje. Wie is jouw maatje dan? Fem. Fem is zijn maatje. Ja, zo leuk. Maar Superleuk. Niet likken, Arda. Normaal eten. Superleuk dat Fem jouw maatje is. Ja, hè? Zij is maatje. Ja. Hij is een maatje. Niet zij is een meisje.
Vijf maatje. Vind je leuk? Oké, nu is het ook even genoeg, jongens. Guys, ik zit de laatste tijd een beetje in een dilemma. Mogen wij nou wel snoep eten waar bijvoorbeeld dierlijke gelatine in zit, zoals varkensgelatine? Sommigen zeggen van wel, sommigen zeggen van niet. Ik krijg allemaal YouTube-video's toegestuurd waar hooggeleerden zeggen dat het dus wel mag. Als het in voedsel is verwerkt, mag dat wel. Dus wat is jullie mening hierover? Let me know. Ik. Mama, ik. Ben jij dat? Ja. Ja? Ik. Zij. Hoe heet jij? Zeen. Zeen? Hoe oud ben jij? Hoe oud ben jij, Zeen? Ik heb gewoon van. Hoeveel is dat? Hoeveel is dat? Van. Snoep. Snoep? Nee, hoeveel is dit? Hoeveel is dat? Doe maar tellen. 1, 2, 3. Ben je 3 jaar? Ja. Box. Jongens, wij gaan wokken. Teriyaki saus van de Aldi. Deze is super lekker. Ik heb ook hier ook een teriyaki saus van de Jumbo. Het verschil is dat deze teriyaki saus is wat meer bitter, zeg maar, qua smaak. En deze is iets zuurder. En ik hou van zuur en moest die ook. Dus wij vinden deze teriyaki saus super lekker. Ik heb sinds gisteren deze woknoedels ontdekt. Kant en klaar. Deze gaan we als laatst toevoegen. Deze hoef je dus ook niet te koken. En ik was gisteren bij mijn nichtje gaan eten. En zij had iets ook gewokt. Met haar man had gewokt met deze woknoedels. En ik vond het zo lekker. Dus ik zei tegen Moes, we have to try this out today. Dus let's go. Dus ik zei tegen Moes, je moet echt, maar dan ook echt vandaag dat gaan proeven. Oké, we beginnen met olijfolie. Ik vind het echt leuk, mijn haar. Jij ook? Malika 2.0. Ja, zo 2.0. Kan je me even helpen, schat? Klein beetje, hè? Niet te veel. Klein beetje, klein beetje. Ja, is genoeg. Zeker? Ja, voor die garnaaltjes is genoeg. Of doe maar iets meer. Ja. Moeten we dit zo meteen daar richten of apart? Nee, daar. Ja joh, het is meer dan genoeg. Moestie, jij denkt altijd dat je heel de wereld kan eten. Maar je kent jezelf, hè? Dat is zo weinig, hè? Nee, lijkt het zo, maar het is meer dan genoeg. Zeg genoeg. 200 gram. Ja. Prima. Meer dan prima, liefie. More than prima. Dan ga ik zo doen. Ik kan het wel met de pan zo omhoog en dan zo doen. Zeker niet. En by the way, we hebben deze groenten. Wok. Cambodjaans volgens mij. Cambodja. Ik zat echt te kijken wat staat hier. Cambodja. Cambodjaans. Wok groenten. Vandaag zijn we op de Cambodjaanse dingen. Proud of you. Goed bezig, hè? Goed bezig. Even wachten. Wat zou ik alles doen? Nee, goed. Genoeg, hè? Zo een machtig receptje. Kijk zo goed zitten. Wie? Jij, kijk zo goed. Omdat ik honger heb. Meteen lach ik weer, omdat ik honger heb.
chefkok in the house. Chefkok in the house. Dus die kan eigenlijk voetbal ook lekker koken. Yeah. Moet dit in je Turkse bloed, niet? Try out. Ik ben echt benieuwd wat je van die noedels vindt. Ah. Nee, die blijft erin. Dat is warm. Ja. Eerlijk? Lekker man. Wat vind je lekker? Noedels. En die saus? Ook lekker. Ja, die saus is sowieso lekker, maar die noedels zijn lekker, hè? Echt lekker, wat? Terwijl we niet deze echt hebben gekookt, gewoon een minuutje nu. Ja. Jongens, voordat ik de vlog ga afsluiten, wil ik jullie nog deze Yeezys laten zien waar ik het over had begin van deze vlog. Die we zouden ophalen in Arnhem, zijn vandaag binnengekomen. Deze zijn van Moesti, deze zijn van mij. Dit is model 350. Kijk dan, ik vind ze zo leuk. De kleurcombo vind ik zomer, maar ja, al waren ze paars of groen of geel, maakt niet uit. Ik vind Yeezys altijd leuk. Dit is model Zion, het staat hier. Ik heb ze altijd in 38 2/3, want normaal heb ik maat 37, maar Yeezys vallen altijd kleiner uit. Tenminste, dit model valt altijd kleiner uit, de 350. Dus alle modellen in 350 heb ik gewoon 38 2/3. By the way, eigenlijk ook al andere modellen van Yeezy heb ik ook in 38 2/3, want ze vallen gewoon echt kleiner uit. Moes heeft normaal 39, maar hij heeft deze bijvoorbeeld in 40. En wij hebben ze gekocht via VDV sneakers. Volgens mij hebben we 260 per paar betaald. En normaal als je ze via Adidas koopt, via de loting, zijn ze €220. En ja, mochten jullie iemand zoeken die betrouwbaar is, kijk op hun Instagram. En dit is geen promo, we hebben ze echt gekocht. Oh my god, ik ben zo moe. En we hebben gewoon weer een lockdown, jongens. Dat is toch niet normaal. Maar ja, ik had het eigenlijk echt wel zien aankomen. En ik denk... zeker dat voor sommige mensen dit echt een hele moeilijke tijd is. Blijf gewoon positief, no matter what. En vooral heel goed gaan uitkijken ook met de komende feestdagen en met oud en nieuw. Ik hoop gewoon dat we heel snel gewoon gewoon die corona verslaan met z'n allen, met heel de wereld. En dat we gewoon weer normaal kunnen leven zonder al die 1,5 meter regels, mondkapjes enzovoort. Ik hoop echt dat we snel in die tijd gaan komen. Maar goed, ja, ik ga nu lekker Love Island kijken. Moest iets lekker aan het gamen. Kalf doet hij. Oh, ik haat PlayStation. Echt. Als ik iets haat in mijn leven, is het gewoon een PlayStation. I don't know why. Gelukkig gamet Moest niet veel. Maar soms denk ik echt, wat is daar zo leuk aan? Ik snap dat niet. Maar goed, ik laat jullie in mijn volgende vlog... ga ik jullie echt wel veel dingen laten zien die ik binnen heb gekregen. Ik wil dit eigenlijk in deze vlog doen, maar anders wordt dit echt veel te lang. Veel te lange vlog, laat ik het zo zeggen. En voor de rest wens ik jullie een fijne ochtend, middag en avond toe. En take care. Bedankt voor het kijken. Bye.